bent de leider? Ik ben de leider, ja. En dit zien de Amigos. Beste groep. De Amigos van Jong Nederland Amerika. En waar zien we net gedropt, jongens? In Duitsland. In Zelfkamp. En we hebben de taak om naar Welre te fietsen. Dat was eeuwig. Naar Welre? In de buurt van Gulpen. Oh! Gulpen. Ik wou te liggen. Nou, eigenlijk zeggen ze wielree. Wielree, oké. En als ze er vandaan komt, dan zeggen ze wielder. Wielder. Ja, maar dan dat zijn de echte chauvinisten, hè mens? Als je nog echt inside information wilt hebben over wielree, dan moet je bij Mitch zien. Want Mitch is namelijk, dit is die hard, ja. Die kunnen het wielree. Ja, die kunnen het wielree. Hey, dan kunnen aan de cameraman vragen waar we eigenlijk heen moeten. Waar moeten we heen? Ja, dan zit er nog een stukje weg hier. Maar dat is niet Dat de moeten we vraag. net vragen. Dat wisten we ook al. Dat is ver. Maar als ik ook zo zie, dan denk ik dat ik nou naar de braafste jongens van Amerika kijk. Die allemaal nog nooit een glas bier hebben gedronken. Want dat doen ze in Amerika niet. Hier. Niks onder 18 hè jongens. Bij Boemsjeu zeker. Bij Boemsjeu. Lekker touche. Maar dus laten we afspreken dat we gaan merknamen nemen van bier, maar Lekker bier. er stiert een brouwerij, vooral niet de naam nemen jongens, er stiert een brouwerij in Wielree. Ja, dat ben ik. Ja, niet de naam nemen, niet de naam nemen. Dus dat zul Dat je mag volgens eventueel... mij niet op televisie, jongens. Nee, hey, maar dus dat zul je eventueel nog een uitstapje kunnen zien. Dat zijn, maar die mogen niet kijken, want die zien er geen Alcoholvrij hè, alcoholvrij. Ik denk dat die wel beneden zien hoe beer gemaakt wordt. Maar drinken mogen Ook hoe het smaakt. Nee, dat is nog gedrukt of zo. Nee, maar ik ben ganzenlier met die mannen gedropt geworden. ja, we zien normaal gesproken met veel leiding. Maar die andere leidingen zien doorgereden naar het kamp. En ik moet met de jongens doorheen fietsen. Oké. Dat is zwaar eigenlijk. Ja, wij hadden het zwaarste. G met hem of hij met... Wij hebben het zorgen dat hij mee moet. Als we hier waren geweest, was het zo licht geweest. Dus waar wij nou zouden zitten als Luc er niet bij was. Dat wordt er nog steeds in Pruisen, man. Nee, dan waren we nou in Amerika geweest. Doe niet zo dat komen. Hey, en hoeveel dagen ziet je op paard? We zien nou vandaag Begos en volgende week zaterdag gewoon weer naar huis. Oh. Vanmiddag zien we vertrokken. En waar slap je dan? Ben je in een boor in de wei? Dus kan niks Daar heb je wat tenten opgezet. En Ja, de andere leidingen die zien met de tenten en met de keuken en met de hudo. Met de hudo. Ah, de Hudo. Ja. En dan moeten ze allemaal zelf opbouwen als we daar komen. Dus die zien eigenlijk nog lang niet klaar vandaag. Dus het is niet zo dat de leiding het kamp opbouwt. Dat was vroeger. Dat was vroeger. Die jongens zien nou allemaal 13, 14, die kunnen dat voor Ik ben zelf. 12. Ik zie bijna fietsen. Hier was het zo dat ik kwam op kamp en dan stond alles klaar voor hun, maar dat is niet meer. Nee. En natuurlijk heel klein waren. En met hoeveel slap je niet in tent aan? Met z'n allen, Oké. 12, ja. En wat hebben die andere groepen voor namen? Ja, wij zien de Amigos en dan hebben we... Wij zien de Amigos en dan wat hadden we nog meer? Stoere bende, toch? Rebelse De rovers. snoepertjes, de rebelse rovers, de smerige bende. Maar wij niet promoten. Ja, welke badpad? De Amigos. Eigenlijk is de smerige bende ik veel beter dan De snoepertjes, dat Amigos. zien die dat die achter de vrolie aangaan? Want dat zijn de jongste. Nee, Dat wij zien de zien jongsten. dat 2 weken achter de vrouw liggen. Oké, Oh, jullie dat? Ja, Dat stiert de camera, hè? Oh, wat jammer. Hey, maar Jong Nederland in Amerika, dat bruist nog altijd. Ja, Ja? zeker. Ja. Zeker. Dat wordt, Zal het zijn als ik niet zo had. ja, elk jaar krijgen we er weer een groep bij, dus eigenlijk is het hard. Ja, natuurlijk best. Ja. We hebben eerder een leidertekort als een ledentekort, laat ik het zo zeggen. Dus Ah, er komen elke keer zoveel leden bij dat we met te weinig leiders zitten.
Dus dat is tevens een oproep dat wij... Is dit de oudste groep? In feite? Nee, we hebben er nog, denk ik, een groep of 3 boven. Normaal gesproken is het zo dat groepen tot ongeveer de 18 doorgaan. Oh. Ja. Maar is dat niet heel gebruikelijk dat ze dan ook doorgroeien richting leider? Jongens, Of gebeurt dat minder? wie wil er dadelijk als jullie 18 zien leider weer bij Jong Nederland? Mot van ons pap. Met mond van ons pap? Oh, kijk. Er is altijd een deal wat vervolgens doorgroeit als leider. En dan krijg je vervolgens een groepje jongens omro. Die zien op dat moment dan een jaar of 6. En door mij ga ik dan gewoon doorgroeien totdat die jongens 18 zien. Dus ik heb deze jongens nou een jaar of 7 denk ik. 6. Ditzelfde groepje. Oh, dus de greus eigenlijk met... Eigenlijk met die jongens mij, ja. Ik ken ze vanaf zo'n jaar of 6 zien. Oh, dat is wel leuk. Ja, zeker. En die heeft dat traject ook helemaal doorlopen? Ja, zelf ook. Van toen ik een jaar of 5, 6 was, tot ik 18 was. En vervolgens ben ik als leider verder gegaan. Ik ben ook ooit amigo geweest. Ja, wij heten de Rambo's toen. De Rambo's. Oh, dus die veranderen nog wel eens? Ja, die kiezen zelf, ja. Eerst waren we de coole Oene. Maar op een gegeven moment waren ze die naam ontgroeid. Dat vonden ze niet meer ruig. Dus toen werden het Amigo's. Was niet ruig staat. Dat was ook, eigenlijk is dat ook geen mooi naam. En wie het nou amigo's bedacht? Weet ik? Ja. Wie het in bedacht? De leiding. De leiding. Ja, geen of Dion of zo. We hebben gewoon een liedje met namen aan jullie voorgelagen. Dat is de Amigo's uitgekomen. Oh ja, toen moesten we allemaal een briefje opschrijven. Oh ja, moesten we Niels doen? Ik wou in ieder geval niet amigo's. En waarom amigo's? Omdat je allemaal zo vriendelijk ziet. Ja, Ja. vooral dat. Allemans vrienden. Ja, Dat ziet G. ja zeker. Vrienden met iedereen. Oké. Hoe kom je in wielree? Mag je wel... Ja, maar... Mag je wel... Waar is paar boksen bij de hand? Ja. Mag je Google Maps gebruiken of mag dat allemaal niet? Wat eigenlijk is... Je hebt geen telefoon bij. Ik heb er aan een B voor het geval dat het nodig is, maar eigenlijk is de bedoeling dat wij aan voorbijgangers vragen waar we in moeten. Oké. En hoe wij in Welver terecht komen. En als wij maar voor het overmeten op een kampplaats zien, dan is het... Cameraman, waar moeten we heen? Maar we gaan dadelijk als de camera uitstiert, dan gaat je maar geheime informatie met mensen uitwisselen. Zodat je als eerste groep, of is het geen wedstrijd? Het is geen wedstrijd, wij zien alleen op kamp. Ja. Dit is de tweede keer dat wij als eigen kamp hebben. Dat was met corona, ja. Want dat is ook ruig. Ja. De jongere groepen die gaan allemaal samen op kamp. En op een gegeven moment als ze alle weer, dan gaan ze zelf op kamp met hun eigen groep. Zo werkt dat eigenlijk, ja. En we zijn in Pruisen Pruisen. Ja. Pruisen. Ja. Hey, hoe ziet de rest van de week eruit? Leuk. Hebben jullie het kampboekje? Hé, dat is het kampboekje. Nee, het kampboekje. Mensen, kun je eens even... Laat mensen maar even het bukje zien. Wie doet er trouwens koken? Allemaal eigenlijk, ja. Waarom? Ja, Thuis. Dat kan ze niet onderroet, jong, want ze wezen allemaal nog die. Best ik handig dan in de keuken? Ja, een beetje geleerd. Die kunnen dat allemaal. Alles bal. Ja? En elke dag kiezen we er 2 uit die gaan koken. En 2 anderen die gaan afwassen. Meneer wil er even Meneer, komt u verder? Monsieur. Merci bien. Merci. Et peut-être au revoir. Ja, au revoir, hè? Maar waar ga je het over eten? Ja, maar je kent allemaal wel wat klaarmaken, maar wat Eitje. is het lekkerste wat die dan kan maken? Sven, ik moest opzoeken.
Ei. Ei. Of spaghetti. We hebben toen ook een keer kapsalm gemaakt op kamp. Oh ja. Dat was het beste denk ik. Hè? Ja. Maar ik heb nog een frietpan meegenomen. En een kookpot hebben we mee en 2 pannen eigenlijk. En Hier met de bakken en hier met de koken. een kleine barbecue. Oh ja, een kleine barbecue. Barbecue hebben we ook nog mee.